belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Veel Caribische studenten die naar Nederland komen om te studeren lopen tegen allerlei blokkades aan, waardoor ze de eindstreep niet halen. Dat heeft de nationale ombudsman gisteren bekendgemaakt. Vaak gaat het volgens hem al in de voorbereiding mis en eenmaal in Nederland lopen de Caribische studenten tegen hindernissen aan. Zowel bij praktische zaken als huisvesting, zorgverzekering en de studie, maar vooral ook op cultureel vlak. Na afloop van hun studie blijven ze vaak zitten met een problematische studieschuld. Ieder jaar beginnen ongeveer 1600 jongeren uit Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Caribisch Nederland vol goede moed aan een studie in Nederland. Volgens de onderzoekers is er weinig aandacht bij docenten of medestudenten voor de specifieke problemen van deze groep. De nationale ombudsman roept overheden binnen het Koninkrijk op om de knelpunten waar Caribische studenten tegenaan lopen weg te nemen. Het aantal geregistreerde coronabesmettingen is de afgelopen dagen gedaald, maar we moeten niet te vroeg juichen, dat zegt epidemioloog Izzy Gerstenbloed. De daling in de cijfers kan onder meer te maken hebben met het feit dat we enkele dagen een blackout hebben gehad, zo zei Gerstenbloed. In die zin konden de mensen minder makkelijk het huis uit. Ze konden zich niet laten testen, maar ze konden ook niet het gevaar opzoeken van andere besmettingen. Hij wil de komende dagen afwachten wat de ontwikkelingen zijn voordat er überhaupt gesproken kan worden over versoepeling van de maatregelen. En minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren bekendgemaakt dat er dit jaar geen vuurwerkshows of pagara's zijn bij de eindejaarswisseling. Het heeft allemaal te maken met de coronamaatregelen. We moeten voorkomen dat mensen in groepen bij elkaar komen, dus zullen er geen vuurwerkshows zijn. Particulieren mogen wel gewoon vuurwerk kopen, maar de minister-president benadrukte, iedereen moet natuurlijk wel zijn eigen verantwoordelijkheid nemen. Een chauffeur is gistermiddag ernstig gewond geraakt bij een ongeluk dat plaatsvond ter hoogte van Promenade aan de Schottengatweg Oost. Volgens de Extra wijst alles erop dat er geen voorrang is verleend door een van de wagens en dat er daarom 2 auto's tegen elkaar zijn geknald. De gewonde man is als gevolg van de aanrijding uit de auto geslingerd en op straat terechtgekomen. Ambulancepersoneel heeft de man eerste hulp verleend en daarna naar het ziekenhuis gebracht voor verdere medische behandeling. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Dankzij snel optreden van de politie is gisteren een autodiefstal verijdeld. Dat gebeurde in de Elleboogstraat in Otrabanda. De eigenaresse zag dat mensen bij haar auto stonden en toen de politie gewaarschuwd werd en aankwam, zagen ze dat er inderdaad een ruit was ingeslagen en dat onbekenden hebben geprobeerd de deur te forceren. Dankzij de komst van de politie heeft de eigenaresse haar auto echter nog. En juist over autodiefstallen ging het gisteren in de Staten. Volgens Wimbert Hato van de partij MAN is het aantal autodiefstallen op Curaçao de pan uitgerezen en moet er iets gebeuren. Hij heeft een analyse gemaakt en vindt dat verzekeringsbedrijven, banken en autobedrijven de handen ineen moeten slaan en hun verantwoordelijkheid moeten nemen. Ze moeten de politie helpen, onder meer financieel, bij het oplossen van het probleem. De Nederlander Joran van der Sloot wordt in Peru nu ook vervolgd voor drugssmokkel. Hij zit er al wegens een moord een gevangenisstraf uit van 28 jaar, maar wordt nu ook verdacht van het binnensmokkelen van bijna 300 gram cocaïne en 140 gram marihuana. Zijn huidige vriendin zou hem daarbij hebben geholpen.
Van der Sloot werd in 2010 opgepakt en in januari 2012 in Lima tot 28 jaar veroordeeld wegens moord op de 21-jarige Peruaanse Stephanie Flores. Hij was al verdacht van betrokkenheid bij de verdwijning van de 17-jarige Amerikaanse Natalie Holloway op Aruba. Dat was in 2005. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.